Je zou het misschien niet verwachten, maar in de stad wonen heel veel wilde bijen. En die wilde bijen die slapen bijvoorbeeld in zo'n bijenhotel, maar ze slapen ook gewoon onder het zand en onder de steentjes. En het is hier echt een bed and breakfast, want hier slapen ze en hier kunnen ze al eten, in deze plantenbak. En achter mij is een moestuin en dat is echt een snoepwinkel voor bijen. En daar zijn zo'n schone klim- en hangplanten, die blauwe regen. De bijen smullen ervan en het is prachtig om naar te kijken.